Guillaume en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is Jon Rierslid Wietse de Haan van de Partij van de Arbeid in de gemeente Frieske Marren. Het is een groot plan. Een werkeiland in Ieselmar bij Oude Madden. Een soort van flat van zo'n verdieppingsheeg. Alle keer bedoeld voor de winning van zo'n. En dat 30 jaar lang. Er is een soort verzet. Maar is het landelijk belang net groter als het plaatselijke? Ja, dat is de vraag die we voorlezen om Wietse de Haan van de Partij van de Arbeid in de Frieske Marren. Welkom in de studio hier in het Politbureau. Het is een goed belang. Zo'n, dat moet er komen. Voor de bouw van dieken en viaducten en aquaducten en gebouwen en zo wat heen. Er is 15 miljoen ton zand per jaar nodig. Ja, de rivieren die dat leveren, dat is op. Nou ja, import is duur, dus dat maakt hier wel waar komen. Nou, dan is de vraag of het uit het Natura 2000 gebied moet. Of er geen andere gebieden binnen. Er is zand genoeg. Per jaar wordt in Nederland al een eiland, zo groot als Schiermonnikoog, een zand gebruikt. Maar het Rijk het zelfs haren erop wies dat er Ieselmar een geschikt terrein is. Maar 6 kilometer uit de kust. Ja, dan is het. Het is de vraag of het dan in een Natura 2000 gebied moet. Of er geen andere alternatieven bij gelijks in het Ieselmar binnen. Of Noordzee, zo naar de zandsuppletie. Er is zand genoeg. Weliswaar is dat duurder om erin te komen. Maar je betaal je meer, maar je wint er ook meer mee waarom. Ja, Noordzee zou net zo geschikt wezen, hè? Nee, maar omdat dat natuurlijk zout in zich heeft. En de verwerking meer kost. Maar waar je daar een extra kosten hebt, dat win je aan het beschermen van de natuur. Terwijl je net aan waan. Ja. We zijn naar deze locatie, 4 hele kilometer uit de kust. Dat is best een aanvoort. Ja. Wat is het probleem? Nou, het zal 30 jaar lang met donker wezen daar. Ik bedoel, dag en nacht wordt er 30 jaar lang 24 uur per dag werken op het eiland. S'nachts en dijs. S'nachts alle lichten op. S'nachts alle geluid. Overdag alle geluid. Doe jij op een wal niks van, zeggen ze? Dat is net weer. Nou ja, het is onderzocht natuurlijk. Ja. Een milieueffectenrapportage, et cetera. Ja, wel, maar ze zeggen dat valt wel ta. Maar stil zal er nooit weer wezen. Ik was juist bij de bijeenkomst bij het Meense Kleef. En toen is even stil geweest. Even door de hele groep van mensen die er weer is aandacht vregen van de stilte die er in dat gebied is. Dat zou er net weer komen, als de plan trok in Satseno binnen. Maar hij dan geen vertrouwen in die onderzoeken die zeggen dat het tafelt? En eigenlijk te verwalen is. De binnen reacties die zeggen die mer die leidt, die erop nog een aantal vragen op. En dat moet naar jongen worden. Bij gelijks geluidslijst onder het water. Dat ging gigantisch te wezen. Alleen dat bleek. Vragen die er ik uit de rier of in de commissie, daar kon je geen antwoord op jou hebben. Het rare is, dit plan is al heel lang in de maak. Ja. Hier is het zien. Nou pas, als het op het finale besluit omkomt, nou pas komen de bezwieren. Ja, omdat een heel bult mensen net weten hoe erger dat zou worden. Wist je met ik net als hier? Nee, zo heb ik het net weten. Ik ben er natuurlijk net zo lang bij belutsen geweest. Maar als je nou jaren dat het een gebouw of een eiland wordt van 34 voetbalvelden. Dat er een gebied van 250 hectare met 60 meter diep als winningsput gebruikt wordt. Dat is gigantisch. Ja, nou, ik geloof dat het een groot project is, maar dan heeft de politiek wat zitten te sliepen. Ja, want alle mensen net weten is één ding, maar de politici in zijn gemeente jaren dat toch te weten. Nou, politici ben ik net zaligmakend wat dat ombelangt. En je moet er natuurlijk altijd zijn naar de laatste momenten die er binnen om tot besluitvorming te komen. Binnen er nog vragen, is er onduidelijkheid, dan moet dat boven water worden. En inderdaad, het feit dat het al 10 jaar lang speelt, het wil net zeggen dat het een makkelijke klus geweest is. Maar goed, dat nota net. Er moet een vergunning worden, je weet al hoe groot het wordt. Als volksvertegenwoordiger jij dat dan te controleren, wat zo'n college dan meteen heeft. Dat vliegt natuurlijk, dat moest er waaihellen worden vanwege deze zandwinning. Ja, maar Hij wist niet wat het? Wat moesten wij weten? Dat het omvang er waar moest vanwege zeker, natuurlijk. En zandwinning. Er is een verbinding. Maar pas eindelijk aan het eind van de rit wordt duidelijk wat het uiteindelijk budget voor die omjouwing. Die mensen komen net op snijden met je voor niks voor hun gebied strijden. Het is nogal wat er in feite op een natuurgebied aan de Friese kust deadline wordt. Ja. Als je dat verwieten, dan moet je dat al die organisaties die op dit moment op een ketting springen, verwieten. Ja. Nou, ik verwiet de provincie heeft natuurlijk wel toetst nevens de wet natuurbescherming. Akkoord gaan. De gemeente heeft het door het bestemmingsplan natuurlijk, de omgevingsvisie. Ik akkoord gaan, allereerst het bestuur, het college. Dan ben je toch een heel eind.
Nou, het college prijzen om te zeggen bij Lucas. De reacties die het in uw gemeente teweeg brengt, we loeken het plan in. We gaan het naai bekennen en we gaan met de verantwoordelijke mensen praten. Of dit soort terugzetten we met. Maar dan krijg je dan eens maar de Wienmoen bijvoorbeeld. Hè? Want dit is een soort Wienmoenen-discussie van prima dat het gebeurt, maar net het dichtbij u. Daar wie natuurlijk bij Nijheden hou ik een heel soort mensen in. Maar je dan zeggen als beleidsmaker, dan loeken we het in? Nou, ik vind dat het college, ik zeg met mij wat zij hun inwoners opleidt. En als je zorgt wat het als inwoners in uw gemeente wat dat teweeg brengt, dan moet je daar naar luisteren. En dan zoekt het college hier om te zeggen, dit moeten we op deze manier net doen. Nou, en dat moeten ze net bij u zoals Riedel is, want dan moeten wij misschien nee zeggen. Nou ja, dat kent toch, want de Ried die met waar ze daar een besluit doornemen. Je praten Joen in de fracties van de Partij van de Arbeid in dit geval over deze zaak. De FNP doch dat ik. Ja. Nou, hem bellen met de FNP, die binden nog net uit. Je bindt er wel uit? Nou, het finale oordeel komt jou, maar zelfs nou die ben wij het zien, ja. Ja. Maar advocaat van de duivel, het levert natuurlijk wel banen op als het tech komt. Nou, hoe volle? 24 wordt zijn. Ja, en de jonken krijgt de gemeente Frieske Maarten natuurlijk 3,5 miljoen ongeveer in een soort potje wat ze weer investeren kunnen. Ja, klopt. Hoe 30 hier. Nou, ben ik altijd een ver arbeidsplek. En laat dat helder wezen. Ik bedoel, werkgelegenheid is een element waar de Partij van de Arbeid verstiert. Dat zie je. Maar we krijgen een ton per jaar. Dat is nog geen €2 per inwoner krijgen wij voor deze oerlijst die we hebben. Sowieso meer. En Jordanus, wat zeg je? Dat maakt sowieso meer, zegt je dan. Nee, ik zeg überhaupt net dat het meer moet. Ik zeg, je krijgt het ervoor en dan moet je ook zien wat 30 hier €2 is. Dat is hetzelfde als 2 kwartjes. Je barren dus heel weinig. Voor een groot stuk oerlijst wat je de komende tijd krijgt. De natuurgeweld en dat. De vogels, de vis, de mensen van de recreatie, toerisme, de eigen inwoners in dat gebied, die er een protte les van horen zullen, net hier, net 2 jaar, maar 30 jaar lang. Dij op dij, nacht op nacht, skippen langs de wal, voetvaren naar de Lemmer of weet dan niet maar. Continu terug, 30 jaar lang. Het zal nooit weer stil wezen in Gasland. Jouw zo'n tien wezen, in elk geval. Als zoon jou ik zeg van net waan, vanwege alle commotie die het op smiet, toch ga je zelf ook in het wetterskip zitten. Zeker. En het wetterskip is je voor. Ja, nou ja, wat denk je? Er komt een groot god het wetter in ken. Is dan die krek wat voor petje dan op? Hè? Want je bent natuurlijk wel oppositie. Nee. Dan doe je mij geen rug. Ik ben in het wetenschap altijd luisteren naar wat er spelen. En we doen ons best, en dat doen ze nog, om zo volle mogelijk inriedigheid te vinden in de mierskip. Ja. Nog even door de politieke realiteit. Waar ze maar het besluit vallen in de rier van de Frieske Maarten. Partij van de Arbeid zal ook Joost Chin stemmen. Dan hebben we nog 2 andere partijen, het CDA en de FNP. Nou, de wethouder van de CDA die had het voorstel deadline. Dus dit neemt maar dat het CDA akkoord. De FNP, daar hing het nou dus wel een beetje van nou. Nou ja, de FNP zei het altijd in dienst te wezen met Friese kolon. En zo ken ik ze. Dus ik verwacht je dat zij mij gaan om in ieder geval deze ontwikkeling te zien te gaan. Maar ik zie verder. Maar verwacht je dat ik? Nou, dat twijfel wel heel bot, hè? Nou ja, dat kan ik me voorstellen. Dat is net niks. Ik bedoel, wij rennen ik net zomaar nee erop. Het moet wel ergens staan zien. Ja, kan ik lieden dat skeerclaims bijvoorbeeld? Ja, precies. Want dat net ook is zo'n meerderheid zeggen die bedoelt het net. Dan kan ze aan bedrijf zeggen van, wij komen maar een skeerclaim. Ja, nou kunnen afspraken maken. Ja, nou ja, maar misschien is er een tussenoplossing mogelijk. En zei het college, wat ik hoop, leren wij eens met deze of gene in praten over ik alternatieve mogelijkheden binnen. We hebben net voor niks een natuurgebied de lijn. De provincie, ik snap het net. Giet ze in hun eigen beleid in. We hebben toch net voor niks de Friese kust beschermen. Maar er is ook gigantisch geïnvesteerd. Hè? Toch Smals, het bedrijf dat die samenwinning dwaarsel. Ja. Als dit net ook is, dat Jim zeggen als we van Git net toch en je hebt het laatste oordeel over, dan komen er skeerclaims. Dan kun je staat op maatje. Ja, maar dan kom ik skeerclaims als dat wordt ook is. Van Jim? Nou, van Jim. Van de mensen die er wij die de vierskep niet zin hebben. Ja, het huis met minder ja, waardevermindering, oerlijst, neem maar op. Het is een sluchte ontwikkeling. Dat moet je net ook heb je mijn ton per jaar. Dus achteraf hier jeder op een rem trapen we dan op dit moment. Dat is jouw conclusie. Wellicht als duidelijk geweest hier wat effecten zijn. Want sinds ik lees het nou bij de Riedel, maar als je zorgt, mijn
mailbox puilt uit van allerlei organisaties, beroeps, recreatie, toerisme, die allemaal zeggen op het laatste moment nog, we zullen nou pas wat voor effect dit op die mierske heeft. Ja. Dit moeten we net willen. Ja. Ter 11 uur maar het zien houden worden. Nou, het is aan de andere kant ook wel mooi misschien dat een gemeente hier een besluit nemen moet, want dat is toch democratie in optima vorm, hè? Ja, maar het is ik waardeer van een college wat naar zijn bevolking luistert. Okay. We zullen het afwachten. Tegen dank. Lid wij intussen even zien naar hoe uw cartoonist Gerco van Beek naar deze zaak en deze man zocht. Ja, is mooi. Ja, Pavarotti, hè? Ja. Het beste song van hier. Nou ja, we zullen afwachten wat wie ziet is en wat conclusie de Rie waar ze loopt. Wietse de Haan, tegen dank voor je komst naar het Politbureau. We hopen dat je beschikbaar blijft voor dit programma. Altijd. Dankjewel. Ontzag hier het Politbureau. Bedankt voor het zien en graag ont na je weekend.